ga er weer om draaien, daar gaat hij. Vandaag is het zo dat de maan als het ware in de weg zit om het zonlicht naar de aarde toe te leiden. En dat zonlicht, dat wordt dus gedeeltelijk door de maan verduisterd. En wat we dus zien is een gedeeltelijke zonsverduistering. Een bijzondere dag voor vrijwilligers en bezoekers van het Observeum in Burgum. Bij het hichtepunt om 12 uur wie de Sinnejoert van zijn 5e pad vertjusteren. Ik zag een hele mooie oranje bal. En dat is net als je een petje op heeft. En ja, de bovenkant is mooi bedekt. En dat is toch wel heel bijzonder. Het wie nog even spannend of de vertjustering vanwege de bewolking wel goed te zien wie. Dat kwam gelukkig goed. En mensen moesten daarom beslist een speciale eclipsebril opzetten. Je moet nooit rechtop in de zon opkijken, want dan kun je in een paar, en zeker niet met een verrekijker of met een ander iets. Dat is levensgevaarlijk, want dan kun je zo voor je hele leven blind worden. Het Observeum in Burgum had het van dit soort dagen ha. Maar de belangstelling ziet het joert wel goed. Vooral kinderen, die willen alles weten. En liefst nog meer dan dat er verteld wordt. En ja maar, enzovoort. En hoe zit dat dan? En kan ik het zelf zien? En iedereen wil meer weten. De volgende zinnenvertjustering in Friesland is pas in maart 2024 weer te zien.